Morgen is het zover, dan kunnen we Byron krijgen uit dozen. Oh, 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 dat wordt weer een dozenopening. Ik kan er nu al niet op wachten. Maar ik mag nu al met Byron spelen, gewoon in solo showdown in Knokmaal. We kunnen Byron gewoon gaan testen. Niet gewoon door te proberen, maar gewoon in echte games. En we gaan eens kijken hoe Byron speelt. Ik ben echt super benieuwd. Het is een mythische knokker, dus ik denk als ik een dozenopening morgen ga doen, dat ik hem wel kan krijgen. Dat hoop ik. Maar dan gaan we dan achterkomen. Ah ja, ik moet hem gewoon krijgen uit dozen. Dat moet. Maar ik ben erg benieuwd hoe die speelt. Toen ik hem zag in de Brawl Talk, vond ik hem nog niet super goed, maar... Ja, we gaan vandaag even testen of die misschien wel een beetje goed is. Ik heb het nog niet meegespeeld. Heb ik expres niet gedaan, want dan wou ik apart doen voor deze video. Dit is ook een niet mijn eigen account. Dit is een soort van Brawl Stars account waar je gewoon alles al kan testen. Dit is alleen voor, zeg maar, in ieder geval creators van Supercell. Dus hier kunnen jullie helaas niet bij. Want ik krijg zo vaak vragen van, hey, hoe kan dat? Nou, dat is dat dus. Maar in ieder geval, als jullie zin hebben in deze Byron video, smash dat duimpje omhoog. 4.000-5.000 likes zou echt heel nice zijn als het gaat lukken. En vergeet natuurlijk niet abonneren en dan dat belletje te drukken als je dat nog niet hebt gedaan. En mocht je mij willen supporten, gebruik natuurlijk de code BOUS als je bijvoorbeeld aankopen doet in de Brawl Stars shop. Wordt gewaardeerd! Maar laten we maar even de gadget gaan kijken en ook de sterrenkracht die Byron heeft. Byron geneest zichzelf gedurende 3 seconden met 800 gezondheid per seconde. Dus dat is echt ziekelijk veel. Dat is in 3 seconden tijd in totaal, gewoon om ik even goed uitrekenen, 2400. Ja, 2400 HP krijg je in 3 seconden erbij. Dus dat is bijna je volledige HP. Nou, niet helemaal, maar in ieder geval, het is heel veel. De sterrenkracht is op zich ook wel nice. Byron super zorgt voor dat vijanden gedurende 9 seconden lang 50% minder worden genezen. Dus stel, jij hebt een Pam in je tegenstanders team en die geneest de hele tijd je tegenstanders. Dan krijgen die knokkers waarmee je je super hebt geraakt 9 seconden lang veel minder HP van die Poco erbij. Dus dat is wel echt een groot voordeel. Ik ben wel benieuwd hoe die gaat spelen. Maar dan gaan we dus deze video achterkomen. Ja, laten we eerst maar even knokbal doen. Of nou, ja, eerst knokbal. En ik zit nu te kijken, maar er zijn echt een paar lijpe maps, jongen, met knokbal. Dat is echt niet normaal. Maar let's go. Het allereerste potje voor mij ooit met Byron. En morgen of overmorgen, dan heb ik hem gewoon ook al mijn hoofd te koud. Maar dat hebben we nu nog eventjes niet. Ik vind het echt een hele lijpe map. We kunnen hits doen. En zoals ik al dacht, je doet echt heel weinig damage. Maar je doet wel damage daarna, zie ik nu. Ik dacht eerst dat je gewoon 1 hit deed, maar dat is dus niet het geval. Oké, dat is wel chill. Amber zit daar zo, die kan ik nu wel hebben. Ja, komt u maar. Dan moeten we even eigenlijk... Oh, hier zit een Jean. Stel, ik doe die nog een paar hits. Ja, je doet de hele tijd meerdere hits. Dus ik denk dat je 3 of 4 hits doet van 600 of 560. Lol, dat had ik in de Brawl Talk helemaal niet door. Maar dat betekent wel dat hij eigenlijk veel beter al is. Oké, maar we gaan door. We moeten nu even scoren. Even kijken hoeveel hits je in totaal doet. De hits zijn nu voorbij. Dan wil ik ze eigenlijk zo meteen even 1 hit doen. Ik vind deze map wel echt heel ziek trouwens. Zit hier iemand? Oh, daar komt die Amber nu aan. 1, 2, 3... 3 hits doe je. Oké, dat is wel handig om te weten. Dus Amber gaat nu sowieso dood. Inderdaad, de 3 hits doe je. Dus je doet in totaal ongeveer 1600 damage. Zoiets doe je ongeveer. Maar nu even concentratie. Ik wil mijn super even testen. En ik wil mijn gadget even testen. Want dat heb ik eigenlijk nog helemaal niet gedaan. Ik zal die jeans... Ik kan hem hier pakken. Hoppa. Easy. En dan moet ik zo meteen even mijn super inzetten. Waar is de bal? Die ligt daarvoor. Misschien dat Max nu wel kan scoren. Hij gaat... Oh, joh. Hij verprutst zijn super helemaal. Ik zal mijn super trouwens hier even neerzetten. Oh, dat was... Oh, nee. Dat is wel handig. Je doet trouwens wel mooi wat damage, vind ik, met je super. Kijk, hier. Oh, ik heb ze nu sowieso. Ik zal... Oh, trouwens, mijn gadget moet ik inzetten. De knopjes zitten anders van deze Brawl Stars. Dat is heel irritant, want ik heb namelijk normaal... Heb ik, zeg maar, gewoon mijn standaard instellingen. Maar dat is nu helemaal veranderd. Waar is de bal nu trouwens? Oh, die ligt daar. Oh, die ligt bij die springplank. Lol, ik had hem helemaal niet gezien. Ik zat er helemaal overheen te kijken. Maar Byron op zich, ik denk dat hij nog beter is dan dat je denkt of zo. Oh, shit. Ik druk dan weer op die wil op die super drukken, maar dat lukt dan weer niet. Nu kunnen we hier die hebben. Ja, hij gaat wel dood. Ja, wat anders. Hij is echt wel beter dan dat je denkt. Oké, nu moet ik hier even uitkijken. Oké, ik ga dood. Maar de map is... Het is echt een hele bizarre map. Als deze echt in Brawl Stars zou komen, zou wel ziek zijn, man. Het is echt heel bizar. Oké, maar we gaan... Ah, weet je wat? Ik laat dit potje toch nog even helemaal zien. Want het potje is ondertussen ook bijna voorbij. Dan kunnen we de bal hier pakken. En boom! Golazo!
zo. Het eerste potje met Byron wel eventjes gewonnen. Dus dat is chill. Ik heb pas even de knopjes aan en ik zie jullie zo meteen weer. Oké, knopjes zijn aangepast. Dan kunnen we nu eventjes wat beter gaan spelen. Want ik speel namelijk op een iPad Pro. Dat is mega groot. Maar als die knopjes heel dicht bij elkaar zitten, is heel irritant spelen. Dus ik heb ze nu wat verder uit elkaar gezet. Dat is zoveel chillen spelen in ieder geval voor mij. Maar dit is wel nice, want ze hebben deze map teruggebracht. Deze was even een tijdje uit Brawl Stars. Oh, die Jackie zit daar zo. Komt u maar, Jackie. Wat ga je doen nou, jongen? Wat ga je doen? Wat ga je doen? Ik pak je. Oh, oké. Byron is OP. Byron is OP. Ik had echt het idee tijdens een Brawl Tag. Hij is... Brawl Talk. Hij is noob. Maar ik vind hem wel echt heel goed spelen nu, man. Dat is echt niet normaal. En met zijn gadget erbij, die heb ik nog niet echt heel goed wezen testen. Maar ik denk wel echt dat hij heel goed gaat worden. Oké, we gaan even kijken of we dit potje kunnen winnen. En natuurlijk moeten we nu nog tegen bots. Dus echt heel goed testen kan je het ook weer niet. Maar op zich, wel een beetje natuurlijk, wel een beetje. Maar de echte test komt natuurlijk op het moment dat je met echte tegenstanders zit. Maar laten we nu maar eens volop in de aanval gaan. En normaal was dit trouwens een ander design, deze map. Ze hebben de design gewoon veranderd. Er zit hier een Sandy en een Penny. Geen idee waar die Sandy nu zit. Ik had die... Oh, die Penny is gewoon dood. 1 hit en hij is gewoon dood. Heel bizar. En die Sandy is ook dood. Yo, als je eenmaal veel krachtpunten hebt, je bent onoverwinnelijk. Echt niet normaal. Mijn super kan ik trouwens ook inzetten. Oh, dat was een beetje stom. En die, wat ga jij doen? Hij gaat nu al dood. Ik hoef, oh nee, nog 1 hit. Hij ging al bijna dood. Nu gaat hij dood. En ja, dat was hem al. Niet normaal goed. Ik had mijn gadget geen één keer nodig. En mijn super eigenlijk ook niet. Dit is echt insane. Byron is echt mega goed. 100%. We kunnen ook nog wel even cadeautjesroof gaan doen. Dat is ook wel een leuke game mode. Dat is natuurlijk een nieuwe game mode die eraan zit te komen. Gaan we daar ook nog eventjes met Byron spelen. Want dit is natuurlijk teamplay. En ik denk dat hij in teamplay net wat beter is. Maar ik denk... Oh, het is echt... Oh, ik ben echt heel enthousiast. Ik dacht, nee, dit is helemaal geen goede knok aan het begin. Ja, wel dus. Oké, let's go. Oeh, die is alleen wel een lastige. Het enige voordeel is wel met B dat je natuurlijk ook al als hij zijn honingschild heeft, dat hij zeg maar daardoor minder HP tegenkrijgt. Oh, ik moet hier even verdedigen. Of dat hij daardoor 1 HP overhoudt, zeg maar. Dan heb je met Byron alsnog, omdat je natuurlijk de hele tijd een paar hits doet. Oké, B is dood. Boom, dat was B. Dat was chill. Ik kan hier even deze mijn super neerzetten. En heb ik hem? Nee, ik heb hem niet. We moeten even dat cadeautje zien te krijgen. Oké, ik ga nu niet meer zoveel letten op Byron. Ik ga nu gewoon puur gefocust spelen. En zorgen dat ik een beetje goed doe. En mijn bots doen het niet al te best. Oh joh, man. Oh joh. Oké, moet die meneer P. Oké, die is nu dood. Hij is echt niet normaal, jongen. Als jij gewoon een paar hits hebt, je weet gewoon dat je hem kilt. Omdat hij gewoon 3 hits achter elkaar doet. Oh nee, shit, ik wou niet sluiten. Oh, dat is jammer. Ik wou eigenlijk het potje afmaken. Oké, we doen nog 1 potje en laat ik even de hoogtepunt zien. We moeten natuurlijk wel even een potje cadeautjes erover winnen. Oké, ik denk dat we nu wel een cadeautje kunnen pakken. Hij gaat daar nu dood. Top. Er is trouwens 1 heel groot nadeel. Oké, ik heb hem hier wel. Ik moet hier even mijn super doen. Er is 1 heel groot nadeel van Byron. En dat is als je achter teamgenoten staat en je wilt tegenstander zitten. Je hit je teamgenoten en niet je tegenstanders. Dus je kan niet door medespelers heen schieten, zeg maar. Dus dat is wel echt kloten. Oké, hier. Kom op. Ik ga je helpen. Wat doet hij? Hij gooit zijn cadeautje weg. Stomme bot. En we stonden er eindelijk goed voor. Dacht ik, nou, we kunnen het cadeautje roven. Nee hoor. Maar dat is dus het enige nadeel van Byron. Je kan niet door medespelers heen schieten. Waardoor je gewoon wel wat minder damage kan doen bij tegenstanders. Dus dat is wel jammer. Maar voor de rest, alleen maar positieve dingen tot nu toe. Oké, het is ondertussen extra tijd. Het speelt echt voor geen meter met bots. Maar op de een of andere manier weet de bot nu toch het cadeautje te pakken. Hier, kom op bot. Ja! We hebben een potje gewonnen. Hoera, hoera, hoera. Oké, we doen nog even 1 potje solo showdown. Dan vind ik toch wel wat chille testen aan het begin. Solo showdown, dat staat hier natuurlijk. Wat is een leuke map? Top. Oh, dat is ook wel een lijpe map. Maar dan heb je alleen maar bosjes. En daarin is hij sowieso niet goed. We doen wel even deze map. Volgens mij is dit een nieuwe map. Of het is een oude map die terugkomt. In ieder geval, het was de afgelopen seizoenen niet. Maar we gaan eens... Ja, dit is een oude map volgens mij. Dit is een oude map die terugkomt. Maar hij is wel nice. Hij is wel nice. En dan gaan we dit even doen als laatste potje. Oh, ik kan niet wachten totdat ik echt met Byron kan spelen. En ik denk dat hij nog best wel prima te spelen is in solo showdown. Eerst dacht ik echt, dat is voor gemeten. Of vooral een duo showdown denk ik dat hij wel goed is. Maar ik denk dat hij best wel te spelen is. Vind je deze nog openen? En dan mooi 3 krachtpunten. En ook helemaal omdat je je teamgenoot kan helpen. Ik denk in duo showdown ga
gaat hij echt heel goed worden. Solo showdown, wow, denk ik. Mijn duo showdown kan je hem denk ik echt wel pushen makkelijk naar de rank 25. En wat de chillen natuurlijk ook is, als je een knokker hebt gehit, kan je precies zien waar hij loopt. En dan kan je hem gewoon blijven volgen. Oké, okay, hier even hits. Super erbij. En daar gaat hij al. Oeh, bijna. En daar heb ik hem alsnog. Oh, dit is echt veel te leuk spelen. Oh, dit is echt niet normaal. Natuurlijk zijn bots sowieso leuk om te spelen, want die pakken er sowieso niks van. Oké, top. En waar ben jij, meneer P? Of is er geen meneer P? Ik weet niet. Jawel, er is wel een meneer P. Oké, hier even mijn super. 3000 damage gewoon. Heb ik hem al? Ik heb hem nog niet. Dan nog een hit erbij. Ik wou gewoon even kijken of ik hem al had. Met gewoon die eerste hit dat ik 3000 damage deed. Maar ik moest nog een hit erbij doen. Maar wat een knokker. Wat is dit nice. We hebben dus nog heel eventjes geduld nodig totdat we Byron echt vrij kunnen spelen. Maar ik heb hem nu gespeeld en hij is echt heel goed. Hij is echt goed. Dus ik kan niet wachten tot ik hem ga krijgen. Maar dat was dit voor deze video. Bedankt jullie voor het kijken. Vergeet natuurlijk niet dat duimpje omhoog achter te laten als je dat nog niet hebt gedaan. En dan heb ik tot slot nog mening te zeggen. En dat is natuurlijk, ik zie jullie later maar. Als je dit nou een leuke video vond, check dan even de video die hier komt te staan. Dan vind je die waarschijnlijk ook wel leuk. En abonneer natuurlijk even. Dat kan je hier dan hieronder doen. Dan blijf je op de hoogte van al mijn video's. Dat is natuurlijk net zo leuk. En ik heb ook kleding. Bouws Army kleding. Wil je het zelf kopen? Ga dan naar bouws.nl en word lid van de Bouws Army. Let's go!